Een tolvrije Westerschelde-tunnel ligt binnen handbereik. Als wij met z'n allen die lobby ondersteunen, dan is het in 2025, misschien zelfs in 2023, te regelen. En verder in het nieuws vandaag. Boer-burgerbeweging twijfelt over Zeeuwse toekomst. En Goes kan straks niet meer om Raccoon heen. Goedenavond. 100 dagen geleden maakte de Boer-burgerbeweging met 1 zetel haar entree in de Tweede Kamer. Maar gaat die partij dat ook doen in de Zeeuwse Statenzaal en raadszalen? Daarover wordt nu druk gediscussieerd binnen de partij en is er al 1 rigoureus besluit genomen. Wij gaan niet meedoen aan de gemeenteraadverkiezingen, omdat dat voor ons gewoon te snel komt. We kunnen dat niet goed georganiseerd krijgen en iets half doen gaan we niet doen. Duidelijke taal van voorman Kees Hansen van de Zeeuwse BBB-afdeling. Begin dit jaar stonden zij alle 4 op de kandidatenlijst van de partij voor de Tweede Kamerverkiezingen. Maar de partij kreeg slechts 1 zetel. En hoewel er in Den Haag alles aan wordt gedaan om naamsbekendheid te creëren en over 4 jaar groter te worden, wil de afdeling in Zeeland niet meedoen aan de gemeenteraadsverkiezingen volgend jaar. En zijn ze het ook nog niet eens over de Provinciale Statenverkiezingen in 2023. De bedoeling is in ieder geval om de Provinciale Staten, om daar als BBB zijnde wel ons te profileren. Dan kom je natuurlijk toch in elkaars vaarwater, absoluut. Dus dat is nog een punt waar we met Boer-burgerbeweging over moeten hebben. Want 3 van de 4 heren zijn namelijk binnen Zeeland lid van Partij voor Zeeland. Die partij zit nu met 3 zetels in Provinciale Staten en dat zorgt voor meningsverschillen. Nou ja, mijn voorkeur zou hebben om toch gewoon als Partij voor Zeeland mee te doen en te proberen om een alliantie of iets dergelijks aan te gaan met Boer-burgerbeweging. Maar dat is mijn mening. Ook Boer-burgerbeweging zal een stem krijgen naar de Provinciale Staten. Al is dat nog niet zeker of dat dan onder de naam van BBB is? Nee, nou dat kan ik nog even nu geen uitspraak over doen. Ja, wij hebben als Partij voor Zeeland gewoon een sterke naam. Ja, we staan in Zeeland. Er is geen enkele reden om dat te veranderen. De Provinciale Staten, daar gaan we zeker wel zichtbaar willen we daar aanwezig zijn in onze naam en willen wij ons echt wel voor inzetten. Ze zijn het dus niet eens, toch is er 1 ding waar de heren wel consensus over hebben bereikt. Ze willen namelijk op zoek naar vrouwelijke leden voor de diversiteit en roepen daarom Zeeuwse vrouwen op om zich te melden. Ja, absoluut. Ja, meer liever, maar het moet wel een knapje zijn. Ja, en ik praat erover verder met politiek verslaggever Heiko Strietman. Heiko, ja, er wordt dus volop gediscussieerd over de koers die ze in Zeeland moeten gaan varen. Maar los daarvan, heeft deze partij wel kans van slagen in Zeeland? Nou ja, de partij wil landelijk uitbouwen. Daarbij moet gezegd worden dat ze de problematiek uit de regio's vaak benoemen in debatten, ook die vanuit hier. Tegelijkertijd is het zo dat het provinciaal gezien voor ons niet echt vernieuwend is. En dus is het wel de vraag hoe ze het voor elkaar gaan krijgen uiteindelijk als regionale speler. Ja, regionaal en lokaal wordt het boerengeluid dus al goed vertegenwoordigd. Wat is het belang dan nog van zo'n regionale afdeling? Nou ja, je krijgt er door een partij die eigenlijk als het ware op regionale pilaren, bestuurlijke pilaren steunt. Daardoor creëer je lokaal draagvlak, bouw je die naamsbekendheid verder uit. En dat kun je op 2 manieren uiteindelijk gaan doen. Ze worden nu landelijk gepeild op 3 zetels. Ze hopen natuurlijk over 4 jaar op meer. Nou, en door dat hier te doen als Boer-burgerbeweging is een optie. De andere mogelijkheid is een soort van alliantie met bijvoorbeeld Partij voor Zeeland. Maar goed, daar verschillende meningen nog over. Dus ze moeten nog wel aan de slag. Heiko, we gaan het zien. Dankjewel. Wethouder Smit van Schouwen-Duiveland heeft zo haar twijfels over de uitkomsten van het onderzoek naar Bomix. De bouwstof is gebruikt voor de aanleg van 2 rotondes en een stuk weg op Schouwen-Duiveland. In de bouwstof zitten resten van batterijen, metaal en plastic. Uit onderzoek in Zuid-Holland blijkt nu dat de grond gewoon gebruikt mag worden en voldoet aan alle wettelijke eisen. Maar de wethouder durft die conclusies niet over te nemen omdat de grond op Schouwen-Duiveland kan afwijken. Ze wacht daarom het onderzoek van de regionale uitvoeringsdiensten af. Over 2 weken hoopt ze dan meer te weten. Een monumentale schuur in Kloeting is vannacht volledig afgebrand. De brand ontstond rond 4 uur en breidde zich snel uit. De brandweer kon de schuur niet meer redden, maar kon wel voorkomen dat het vuur oversloeg naar omliggende panden. De paarden die in de schuur stonden konden allemaal op tijd worden weggehaald door de eigenaar. En naar de oorzaak van de brand wordt nog onderzoek gedaan. Het hele verhaal, Infatuate 1, Infatuate 2, de Slag om de Schelde, ook inderdaad de Sloedam, is samengesmolten nu in 1 munt.
En hier inderdaad het commandomonument dat op Uncle Beach in Vlissingen staat. De commandovereniging Zeeland bestaat 30 jaar en daarom is er een munt uitgebracht. De munt is vandaag op verschillende locaties onthuld. Met dit soort munten lieten commando's vroeger zien voor wie ze vochten. Mensen hebben straks deze munt. Wat zegt het als je deze munt op zak hebt? Dat je gewoon een Zeeuws hart hebt en een warm hart ook inderdaad. En blij bent met de vrijheid die je verkregen hebt door inderdaad de jonge mannen van toen. Het beest in Goes staat in de steigers. De achtergevel van het muziekpodium wordt onder handen genomen door de kunstenaars van Studio Giftig. Voor hun project Music and Murals brengen zij een ode aan de band Raccoon. De vraag was zeg maar, van ons aan Raccoon of hun een nummer wilden aandragen uit hun repertoire. En zij zelf van, wij vinden het eigenlijk leuker als jullie een nummer uitkiezen. Toen hebben wij voor het nummer De Held en de Lul hebben wij gekozen. De levensgrote muurschildering staat dus in het teken van het liedje De Held en de Lul, dat nog niet is uitgebracht door Raccoon. Ik vind het prachtig. Ja, ik heb het uiteindelijke ontwerp natuurlijk al gezien. En ik denk dat het echt een heel herkenbare touch aan het gebouw gaat geven. En als alles mee zit, hoopt Podium het Beest het kunstwerk volgende week te onthullen. Een tolvrije Westerschelde-tunnel ligt binnen handbereik en kan over een paar jaar al werkelijkheid worden. Veel eerder dan 2033 dus, zoals nu de planning is. De provincie en het ministerie hebben deze week overlegd over een draaiboek waarin moet komen te staan wat er moet gebeuren als de tunnel tolvrij wordt. Hiermee is het eerste deel van de kamerbrede motie uitgevoerd die zo snel mogelijk een einde moet maken aan de tolheffing. Gedeputeerde Harry van der Maas sprak deze week met minister Cora van Nieuwenhuizen. Die minister wil echt meewerken aan de uitvoering van de aangenomen Kamermotie. Met andere woorden, het zo snel mogelijk tolvrij maken van de tunnel. Ik heb een hele positieve, constructieve minister gesproken. Wel demissionair. Maar ze zei, wij gaan in kaart brengen welke stappen nodig zijn om dat besluit te nemen. Maar een nieuw kabinet, en laten we hopen dat het nieuwe kabinet er na de zomer heel snel gaat komen, zal hoe dan ook, denk ook aan de uitspraak in verkiezingstijd, hier een beslissing in nemen. Zeeland en de minister leggen in september samen een draaiboek op tafel, zodat een nieuw kabinet snel een beslissing kan nemen over de tunnel. Nog niet iedereen is overtuigd van de goede wil van Den Haag. Heel veel van wat we hier schrijven wordt door de minister aan de kant geschoven van ja, ik ga er niks mee doen, want ik heb er nu geen geld voor. En pas bij de formatie zal blijken wat er gebeurt. Anderen zijn optimistischer. Benut het momentum. Het momentum is volgens mij wat er op dit moment gaande is, dit moet anders. En als wij met z'n allen die lobby ondersteunen, dan is het in 2025, misschien zelfs in 2023, te regelen. 2023 zou wat mij betreft ook prima kunnen, bijvoorbeeld met schaduwtol. Dat betekent dat het Rijk dan de kosten die nu door de tolinning worden gedekt, dus die nu door de passanten, door de automobilisten worden betaald, die worden dan door het Rijk betaald. Gaat het dan toch echt op afzienbare termijn gebeuren, een tolvrije Westerschelde-tunnel? Kunnen de Zeeuwen binnen enkele jaren toch zonder slagbomen gewoon door die tunnel gaan rijden? Ik heb er nu alle vertrouwen in dat het inderdaad gaat lukken. De neuzen in Zeeland en ook in Den Haag lijken nu toch echt in dezelfde richting te staan. Als we daar samen voor gaan, dan moet dat ook gaan lukken. Er is een kantelpunt geweest in de verkiezingstijd. Iedereen ging de programma's schrijven. Dan ga je weer eens heel goed kijken wat betekenen wij voor de regio. En heel veel partijen hebben toen gemeend om in het verkiezingsprogramma ook nadrukkelijk aandacht te vragen voor de toltunnel in Zeeland. Het had er vanmorgen alle schijn van dat het een grijze dag zou gaan worden. Maar in de loop van de dag klaarde het op en werd het nog vrij zonnig, zoals hier bij Dishoek. Morgen start het ook bewolkt, maar dan met het verschil dat het dan wel gaat regenen. Met in de avond kans op onweer. En het wordt met 20 graden ook koeler dan vandaag. En zondag verloopt een stuk zonniger gelukkig. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van Zeeland Nu voor vandaag. Hier kunt u later nog kijken naar Terugkieken en Regionet. Voor nu nog een fijne avond, een goed weekend en tot morgen.